Vandaag zijn aan de orde de strafzaken, 7 strafzaken in het onderzoek Drum. En dat is een onderzoek, zoals u bijna allemaal wel zult weten, ga ik vanuit, naar aanleiding van de gebeurtenissen op 17 augustus van dit jaar, waarbij een politieman, meneer Baks, om het leven is gekomen. Alle verdachten wordt hetzelfde verwijt gemaakt. Namelijk dat hij op 17 augustus 2016 op Bonaire samen met anderen een diefstal met geweld hebben gepleegd op de familie Van Dijk, waarbij vuurwapens zijn getoond en op hoofden zijn gehouden. Familieleden zijn vastgebonden en er kogels zijn afgevuurd op Ferry Baks, ten gevolge waarvan hij is overleden. Voorts wordt hen allemaal verweten dat zij op diezelfde datum en plaats met anderen Ferry Baks van het leven hebben beroofd. Welk feit voorafgegaan werd door een diefstal met geweld. Voor de heer Zaragoza is bij beide feiten ook een subsidiaire variant toegevoegd, waarin hem wordt verweten dat hij hieraan medeplichtig is geweest. Dat hij hieraan medeplichtig is geweest. Dit betreft een proforma dagvaarding. En in een later stadium zal het Openbaar Ministerie met een meer uitgebreide tenlastelegging komen. Ik zal er straks nader op ingaan. Is het nu 1:05 en sluit ik de zitting ook officieel. En dan zien we elkaar terug volgend jaar op vrijdag 24 februari.